laten horen. Nog niet. Ja, dus zo. Oh, die is een oplader. Ja, hij staat er op internet. We proberen hoor. En dan 23 oktober. Hè? Ja, 23 oktober. 2 mensen al. Oké, oktober 2020. Dat weet ik nog niet. Doe nog even. Even kijken. Nog 1 minuut. Deze. Oeh, nou, gaat even de... Ben jij niet voor? Ik moet die verkeerde gebruiken. Is jullie? Nee? Nee, hè? Maar ik heb ook wel. Aha. Steeds meer. Ja, zo op internet. Opgelet? Ja. Ja, Eh, geluid zijn. gaat u gang. Puji Tuhan, saudara sekalian, Prijs selamat de Heer. malam. Lieve broeders en zusters, Selamat kita goedenavond. kembali lagi bersama-sama untuk memuji membesarkan nama Tuhan. Welkom terug dat wij samen de Heer mogen loven en prijzen. Jadi kita mau belajar kebenaran daripada firman Tuhan. En we willen samen iets leren vanuit Gods woord. Senang kita boleh bersama-sama kembali di dalam hadiratnya Tuhan. We zijn blij dat we weer samen voor Gods aangezicht mogen zijn. Mari kita berdoa saudaraku. Kom, laten wij samen bidden. Haleluya, terima kasih Tuhan Haleluya. Yesus Wij danken u, Heer Jezus, buat kesempatan yang indah pada malam hari voor deze ini. mooie gelegenheid dat wij hier zijn. Kami boleh bersama-sama lagi En Tuhan dat wij weer samen dalam ibadah live streaming kunnen zijn in de livestreaming dienst. Bible study pada malam hari ini Tuhan. Bijbelstudie voor deze avond. Tuhan pimpin ibadah Heer, ini Leid deze dienst dari awal sampai pada akhirnya. van begin tot het einde. Biarlah Roh Kudus ambil alih semuanya. Laat de Heilige Geest de leiding hebben Sehingga hierover. apa yang kami lakukan pada malam hari ini Zodat wat wij ook mogen doen deze avond, berkenan di hadapan Tuhan. dat het u mag behagen. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus de naam van onze Heer kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amen, amen, Amen. amen, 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 amen. Goedenavond, lieve broeders en zusters. Wij willen de Heer ook aanbidden deze avond met het volgende lied. Dat wij mogen belijden en erkennen dat wij zijn zoals wij zijn. Dus niet door onze eigen kracht. En dat wij nog mogen leven. Het is alleen omdat de Heer in ons is, bij ons is. Want wij zijn niet in staat alles te doen voor. Maar dat is alleen door Hem. Dat wij steeds de kracht mogen ontvangen. En dat wij mogen zeggen vanuit onze mond. Door zijn kracht en door zijn leiding in ons leven. Mogen wij zijn zoals wij zijn.
Haleluya. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Hij is onze kracht. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Hij is onze hoop. Kaulah harapan dalam hidupku. Laten we dit zingen met heel ons hart. Bukan dengan kekuatan ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Haleluya. Engkaulah kuatku Hij is degene die ons leven steunt. yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam Laten we nogmaals zingen. Ku pandang wajah-Mu. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, haleluya, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Laten we nogmaals Bukan zingen. dengan bukan dengan kekuatan ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuat, Hij is onze kracht. Engkaulah kuatku yang menopang, Hij is onze steun. yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Hij is onze Kaulah hoop. harapan dalam hidup. Laten we nogmaals zingen. Ku pandang. Ku pandang wajah-Mu yang berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam
Haleluya. Terpujilah namamu Tuhan. Engkau pengharapan kami, Engkau harapan kami Tuhan, tiada yang lain. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Benar Tuhan, Het is waar, Heer, ketika kami memandang wajah-Mu Tuhan, wanneer wij onze ogen op uw gezicht richten, Heer. maka di situ letak kekuatan kami Tuhan. Daar ligt onze kracht. Pengharapan tidak ada di tempat yang lain. En hoop kunnen wij nergens anders vinden. Pengharapan hanya ada di dalam Engkau Tuhan. Want de hoop is er alleen in u te Bahkan vinden. Engkau berfirman, En zoals u hebt gesproken, pengharapan kepadamu tidak akan pernah mengecewakan. de hoop die wij in u hebben, zal ons nooit teleurstellen. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih Bapa yang baik. Wij danken u, goede Vader. Terima kasih Roh Kudus Wij danken u, Heilige yang Geest, senantiasa membimbing die kehidupan ons kami leven steeds leidt. di dalam segala keadaan, In alle omstandigheden. baik di dalam keadaan sukacita Zowel in blijde tijden, maupun di dalam keadaan dalam pergumulan. maar ook in tijden van strijd. Engkau selalu bersama-sama dengan U kami. bent steeds samen met ons. Bahkan Engkau selalu menguatkan setiap kehidupan En kami. u bent degene die ons steeds ook Terima versterkt. kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Terima Heer kasih. Jezus. Wij Tiba danken u. saatnya kami akan mendengarkan firman-Mu. Het moment is aangebroken. dat wij uw woord Pelajaran willen horen. Alkitab malam hari ini. De Bijbelstudie voor deze avond. Oh Roh Kudus, Heilige Geest, singkapkan. wilt u aan ons openbaren. Berikan kami semua pengertian. En wilt u ons ook het begrip geven. Untuk kami boleh mengerti maksud daripada firman Allah. Verstand, zodat wij zullen begrijpen wat de bedoeling is van uw woord. Sehingga kami boleh menjadi umat yang mengenal kepada siapa kami menyembah. Zodat wij als uw volk mogen behoren en dat wij ook mogen kennen wie wij aanbidden. Kami dapat mengenal Tuhan dengan benar. En dat wij u, Heer, waarachtig zullen leren kennen. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer kami siap Jezus untuk mendengarkan zijn firman. wij bereid om naar uw woord te horen. Haleluya. Halleluja. Amin. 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 Amen. Amin. Amen. Haleluya. Puji nama Tuhan saudaraku sekalian. Halleluja, prijs de naam van de Heer. Mari Lieve kita broeders en sama-sama malam hari ini belajar dari kebenaran firman zusters. Kom, Tuhan. laten wij samen deze avond vanuit de waarheid van Gods woord Kita akan leren. meneruskan pelajaran Alkitab kita dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Filipi. Wij willen verder gaan met de Bijbelstudie van de Filippenzenbrief, de brief van Paulus aan de kerk in Filipi gericht. Yang saya beri tema hati-hati terhadap penyesatan atau terhadap pengaruh-pengaruh yang sesat, ajaran-ajaran yang Ik sesat. geef als thema: wees voorzichtig of pas op voor valse leringen of valse dwaalleringen. Filipi pasal yang ketiga, En dat lezen wij in Filippenzen hoofdstuk 3, ayat yang pertama sampai ayat yang ketiga. vers 1 tot en met vers 3. Atau ayat 1b sampai ayat yang ketiga, saudaraku. En in feite zal het misschien nog beter zijn, vers 1b tot en met vers 3. Karena minggu lalu kita sudah membahas mengenai beberapa minggu lalu kita membahas mengenai sukacita yang daripada Tuhan itu Want- Filipi 3 ayat 1a.
Een paar weken geleden hebben we het al behandeld. De vers 1a over de blijdschap van de Heer. Dat wij ons daarin steeds moeten verblijden. Sekarang kita masuk dalam Filipi 3 ayat 1b sampai ayat yang ketiga. Dikatakan demikian bunyi firman En nu willen Tuhan. we verder gaan met vers 1b tot en met vers 3. Zo luidt Gods woord voor ons allen. Menuliskan hal ini lagi kepadamu tidaklah berat bagiku. Hetzelfde aan u te schrijven is voor mij niet verdrietig of is voor mij niet zwaar. Dan memberi kepastian kepadamu. En voor u is het veilig en voor u is er de zekerheid. Ayat yang kedua, Vers 2. hati-hatilah terhadap anjing-anjing. Let op de honden. Hati-hatilah terhadap pekerja-pekerja yang jahat. Let op de slechte arbeiders. Hati-hatilah terhadap penyunat-penyunat palsu. Let op de versnijdenis of op de valse besnijdenis. Karena kitalah orang-orang bersunat Want wij zijn de besnijdenis. yang beribadah oleh Roh Allah Die door de geest Gods hem dienen. dan bermegah dalam Kristus Yesus dan tidak menaruh percaya pada hal-hal yang lahiriah. En die in Christus Jezus roemen en niet op vlees vertrouwen. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, Broeders en zusters, geliefden in de Heer Jezus. kita semua tahu bahwa Alkitab berulang-ulang memperingatkan kita Wij semua. weten het wel dat de Bijbel ons ook steeds keer op keer ons waarschuwingen geeft. Bahwa menjelang zaman akhir Omdat wij nu leven in de eindtijd. akan banyak terjadi hal-hal yang tidak mengenakan, bahkan terjadi penganiayaan. Dat er ook onaangename dingen of minder aangename dingen gebeuren. Maar ook zelfs vervolgingen zullen komen. Akan terjadi murtad, saudaraku. En er zal ook komen dat wij mensen geestelijk zullen afvallen. Dan juga akan terjadi penyesatan. Maar daarnaast zal het ook gebeuren dat er misleiding of verleidingen komen. Tentu kalau Alkitab menulis hal ini, En zeer zeker omdat de Bijbel dit ook tot ons zegt. spreekt. maksudnya bukan untuk menakut-nakuti kita sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan. De bedoeling daarvan is niet om ons als gelovigen bang te maken. Nee. Melainkan supaya hidup saudara dan saya lebih waspada. Maar dat u en ik, wij in ons leven hierdoor weten dat wij voorzichtiger of waakzamer moeten zijn. Dan tetap teguh di tengah-tengah ujian yang berat ini. En dat wij ook standvastig zullen blijven staan in deze strijd van beproeving. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, Geliefde broeders en zusters in de Heer. Paulus menulis surat kepada jemaat yang ada di Filipi ini Paulus heeft deze brief geschreven aan de kerk in Filippi, supaya jemaat di Filipi berhati-hati. zodat de kerk in Filippi ook voorzichtig zullen handelen. Bahkan berjaga-jaga terhadap pengaruh-pengaruh yang jahat atau pengajaran-pengajaran yang palsu. En dat wij ook voorzichtig moeten zijn of waken voor valse leringen of kwade leringen. Yang menjadi pertanyaannya, mengapa Paulus memberikan sebagai peringatan kepada jemaat yang ada di Filipi ini? En de vraag bij ons rijst op van waarom dan heeft Paulus deze waarschuwingen of vermaningen geschreven voor de kerk daar in Filippi. Saudara, kalau kita melihat pelayanan penginjilan daripada Rasul Paulus, Broeders en zusters, als wij weten of bekijken hoe de bediening van Paulus was, ya, bagaimana Paulus dipakai oleh Tuhan untuk mendirikan jemaat-jemaat. en God heeft zijn leven gebruikt om zoveel kerken te stichten of op te richten. Paulus mengalami, saudaraku,
Paulus heeft het meegemaakt. Setiap kali Paulus memberitakan Injil yang benar, Elke keer wanneer hij het ware evangelie predikte, Injil yang benar-benar dari Tuhan Yesus, de ware evangelie die afkomstig is van de Heer Jezus, diberikan inspirasi oleh Roh Kudus dan is dat gedaan door inspiratie van de Heilige Geest. untuk disampaikan kepada jemaat-jemaat Tuhan. Om steeds door te geven aan de kerken van de Heer. Selalu kalau yang benar itu disampaikan, yang palsu itu juga menyusup, En saudara. steeds was het ook zo, wanneer de waarheid wordt verkondigd, wilden ook de leugens verspreid worden aan de andere kant. Contoh, ketika Een voorbeeld. Paulus mendirikan jemaat di Korintus, Een voorbeeld, toen Paulus de kerk wilde stichten in Korintië, Paulus menyampaikan firman kebenaran Paulus kepada jemaat yang ada di Korintus. heeft het woord van de waarheid verkondigd aan de kerk in Korintië. Tetapi saudaraku, di tengah-tengah jemaat muncul ajaran yang sesat. Maar ondanks dat, te midden van de kerk, van de gemeente, kwam naar boven ook de valse lering. Ajaran yang mengkelompok-kelompokkan. Een lering die scheiding brengt, in groepen verdeelt. Ada kelompok Paulus, ada kelompok Petrus, ada kelompok Kristus. En Dikelompok-kelompokkan, wanneer we saudara. dat lezen, er is een groep van Paulus, er is een groep van Petrus en er is een groep van Christus in groepen Lalu verdeeld. ditambah lagi ada pengajaran gnostik. En daarnaast komt er ook nog erbij de leer van de gnostie. Gnostik adalah penggabungan ajaran filosofi Yunani, filosofi Yudaisme, dan kekristenan digabung jadi satu. Itu gnostik, En saudara. dat is eigenlijk filosofie van de Grieken, maar ook van de Jodendom, maar ook van de christenen in één gebracht. Itu terjadi di dalam jemaat Korintus. En dat was ook gebeurd in de kerk in Korintië. Begitu juga di jemaat Galatia. Maar als u dat weet, dat is ook gebeurd bij de kerk in Galaten. Ketika Paulus menyampaikan firman kebenaran, Op het moment- Injil yang benar kepada jemaat di Galatia. Op het moment dat Paulus ook de waarheid van het evangelie bracht daar in Galaten, Muncul pengajaran Yudaisme komt dat ook tevoorschijn de leer van Judaïsme. yang mengajarkan bahwa keselamatan itu bukan karena didapat karena kasih karunia daripada Tuhan. En we leren daarbij dat de redding of behoudenis komt niet door de genade van God, de genade van de Heer, Tetapi karena melakukan hukum Taurat. Itu pengajaran Yudaisme. maar dat ze dat hebben gekregen door de wetten te volbrengen of aan de wetten te voldoen. Itu sudah terjadi pada waktu Paulus mendirikan jemaat di Galatia. En dat was ook gebeurd toen Paulus de kerk stichtte daar in Galaten. Begitu juga di jemaat Kolose, saudaraku. Zo is het ook precies dezelfde met in de kerk in Kolosse. Ketika Paulus mengajarkan firman yang benar, muncul ajaran yang palsu. Toen Paulus bezig was de waarheid van het woord door te geven, zo kwam ook uit hen valse lering. Di mana jemaat di Kolose mendapat pengajaran bahwa mereka harus menyembah kepada roh-roh yang menguasai di angkasa ini. En de kerk in Kolosse werd geleerd dat zij geesten moesten aanbidden. Geesten die heersen of machtheden in deze lucht. Demikian juga kepada jemaat di Efesus. En zo ook in de kerk in Efeze. Ketika Paulus menyampaikan kebenaran firman Tuhan, jemaat Efesus disusupkan mengenai pengajaran untuk menyembah kepada Dewi Artemis. En in de kerk Efeze werd ook geleerd, ondanks dat Paulus het evangelie bracht, dat zij ook moesten aanbidden de afgod Artemis. Jadi kita lihat, saudaraku, En zo zien di wij, mana kebenaran itu disampaikan, daar waar steeds de waarheid wordt verkondigd, selalu yang palsu itu muncul, saudara. dat daarnaast ook steeds de valse lering tevoorschijn komt. Itulah sebabnya mengapa Paulus memberikan peringatan kepada jemaat yang ada di Filipi ini. En daarom hetzelfde geldt precies voor de waarschuwing die Paulus wilde geven aan de kerk
te Filipi. supaya mereka juga berhati-hati karena mereka akan berhadapan dengan pengajar-pengajar palsu yang tidak sesuai dengan firman kebenaran. Dat zij voorzichtig moeten zijn op moeten passen voor de valse leringen die niet naar Gods woord zijn. Sebab kalau mereka menerima pengajaran yang palsu itu akan berakibat fatal bagi kehidupan kerohanian jemaat yang ada di Filipi. Want als ze dat wilden aannemen of zouden willen accepteren, dan zou dat fataal zijn voor het geestelijk leven voor de kerk in Filipi. Itulah sebabnya saudaraku, Paulus berkata di awal daripada pasal yang ketiga ini, dikatakan berhati-hatilah. En daarom apostel Paulus ook niet hier expliciet ook aangehaald dat wij voorzichtig moeten zijn. Akan ada pengaruh-pengaruh yang jahat, akan ada pengajaran-pengajaran yang palsu yang akan bermunculan di dalam kehidupan jemaat yang ada di Filipi. Oppassen voor kwade invloeden, kwade leringen eigenlijk, die ook tevoorschijn kwam daar in de kerk in Filipi. Nah, saudara, kita akan melihat En nou willen we samen gaan bekijken. penyesatan yang bagaimana yang telah masuk dan terjadi dalam jemaat di Filipi ini. Wij willen nu gaan bekijken wat voor soort dwaallering was er hier gebeurd, was er hier geweest in de kerk ook in Filipi. Dikatakan di sana, berhati-hatilah terhadap anjing-anjing. En hier wordt ook duidelijk vermeld in vers 2, let op de honden. Tentu anjing-anjing di sini bukan dimaksud seekor anjing, saudaraku, melainkan ini adalah gambaran rohani. En wat hier wordt bedoeld is niet letterlijk de honden die wij zien, maar het is eigenlijk een geestelijke typebeeld of symbool. Saudaraku, saya pernah melewati satu rumah orang kaya. En broeders en zusters, ik was ooit ook langs gelopen van iemand, een huis, waar die mensen rijk waren. Rumahnya besar sekali. En een huis was heel groot. Tetapi waktu saya lewat itu rumah, saudaraku, di depan pagar rumah itu tertulis. Maar toen ik dus langs een huis voorbij liep, daar vooraan bij een hek werd er gezegd, of er is een bord. Awas anjing galak. Wees voorzichtig, er is hier een waakhond. Lalu disertai dengan gambar anjing yang lagi menggonggong, saudara. En dan is er ook nog die afbeelding van een hond die bezig was te blaffen. Mengapa tuan rumah dengan sengaja menulis di depan pagar itu, awas anjing galak, beserta dengan gambar anjing yang sedang menggonggong En itu? waarom heeft de eigenaar van dat huis die afbeelding eigenlijk gezet op het bord? Een wakende hond, een blaffende hond. Maksudnya adalah supaya setiap orang yang mendekati rumah itu De bedoeling van dat alles was dat wanneer mensen langs dat huis liepen, harus berhati-hati. dan moest je zelf ook waken of Harus voorzichtig zijn. berhati-hati karena apa? Di Waarom? balik pagar itu ada anjing yang galak sekali. Met de bedoeling dat ze dan geloof hebben dat achter het hek eigenlijk een grote waakhond is. Bahkan bagi seorang pencuri juga takut, saudaraku. En dan zal het ook moeten zijn voor een dief om daar iets te stelen. Zij zullen dat niet zomaar doen. Jangan-jangan Bang. ketika dia mau mencoba masuk ke rumah itu, dia harus berhadapan dengan anjing yang galak itu, saudara. Want dan zal het moeten zijn, wanneer hij dan bij hen zou stelen, dan moest hij eerst langs die grote waakhond gaan. Nah, di dalam Alkitab juga kalimat yang sama juga ditulis oleh Rasul Paulus. En in de Bijbel nu lezen wij ook iets over honden. Supaya Apostel jemaat Tuhan berhati-hati terhadap anjing-anjing, dikatakan. Zoals hier staat geschreven, let op
de honden. Nah, pernyataan ini menjadi peringatan bagi jemaat Filipi. En deze woorden worden aangehaald dat ook als waarschuwing zou moeten zijn voor de kerk in Filippi. Bahkan juga buat jemaat Tuhan yang hidup di akhir zaman ini. Maar het geldt ook voor ons als Gods volk, wij die nu leven in de eindtijd. Menarik sekali saudaraku kata anjing-anjing. En het zou eigenlijk onze aandacht moeten trekken. Wat wordt dan bedoeld met de honden? Kata anjing-anjing itu dalam bahasa Yunaninya kwon. In de Griekse taal dan is dat kwon. Kwon artinya anjing-anjing yang dewasa yang suka menyerang dan menggigit, saudaraku. En die honden in de Griekse betekenis zijn de honden die eigenlijk waakzaam zijn, maar ook bijten. Ya, jadi ini berbicara anjing-anjing dewasa, anjing-anjing yang Volwassen besar. honden, grote honden. Bukan hanya besar, saudaraku, tapi anjing ini suka menyerang dan menggigit. Het is niet alleen maar dat ze groot zijn, maar dat ze ook kunnen bijten. Nah, lucunya saudara, saya pernah juga berkunjung ke rumah satu orang. En het is ook grappig, broeders en keluarga zusters. dan ya. Ik heb ooit een gezin bezocht. Nah, keluarga ini Familie. punya 2 anjing. En zij hadden 2 honden. Anjing yang besar 1 grote hond dan anjing yang kecil. en een kleine daarnaast. Tetapi waktu saya masuk ke rumah itu, Maar toen ik dus bij dat huis kwam. dua-dua anjingnya datang datang kepada saya. En die 2 honden kwamen mij tegemoet. Tadinya saya takut karena saya lihat ada anjing yang besar sekali. En voorheen natuurlijk ben ik bang als ik een grote hond zou zien. Tetapi yang menggonggong itu bukan anjing yang besar, justru anjing yang kecil, saudara. Maar diegene die ging blaffen is juist niet die grote hond, maar die kleine hond. Anjing yang besar dia goyang-goyang buntutnya, saudara. En die grote hond, die ging alleen maar met zijn staart bewegen. Tetapi anjing yang kecil dia blaffen, dia gonggong terus. Tapi saya nggak takut, anjing kecil kok, saya nggak takut, saudara. Maar die kleine hond ging tekeer en hij ging blaffen, maar ik was niet bang voor de kleine hond. Tapi bukan itu yang dimaksud. Yang dimaksud Maar ini wat- anjing yang besar menggonggong, menyerang dan menggigit. Oh, Maar ini hier berbahaya wordt bedoeld, sekali. het is een grote hond en hij blaft en hij kan ons bijten. Saudaraku, inilah yang dimaksud oleh Rasul Paulus. Dit is wat apostel Paulus bedoelt. Bahwa di jemaat di Filipi itu akan ada penyesatan seperti anjing yang menyerang, yang menggigit, saudaraku. En dat in de kerk, ook in Filippi, er ook dwaalleerlingen zal komen. Valse leerlingen die ons zullen aanvallen, die ons ook kunnen bijten, schade brengen. Dan ini sangat berbahaya sekali. En dit is wat wij noemen zeer gevaarlijk. Saudaraku, seringkali di dalam pengiringan kita kepada Tuhan Broeders en juga, zusters, wanneer wij de Heere volgen, serta-merta frontal kita mengalami di mana kehidupan kita secara rohani mengalami diserang, saudara. en zo is het ook dat wij ook ervaren dat wij frontaal of direct eigenlijk aangevallen kunnen worden. Mengalami perlawanan. En dat wij ook tegenstand of tegenwerking kunnen hebben. Seperti anjing yang menyerang dan menggigit, saudaraku. Zoals een hond kan zijn en dat hij ons ook kan bijten. Dan itu seringkali saudara dan saya alami kalau kita sungguh-sungguh mengiring Tuhan. En die aanval kan ook komen wanneer wij ook zelf de Heere nog meer ernstiger willen volgen of Tetapi dienen. saya mau mengatakan pada malam hari ini, Maar ik wil dit tot u zeggen deze avond. kalau saudara mengalami, Als u dat ervaart, jangan saudara menjadi putus asa, apalagi kecewa, jangan. laten wij daardoor niet wanhopig worden en zeer zeker niet daardoor teleurgesteld raken. Saudaraku, Tuhan Yesus 2000 tahun yang lalu sudah mengatakannya terlebih dahulu. En de Heere Jezus heeft dit 2000 jaar geleden ook aan ons voorzegd. Bahwa kalau saudara dan saya benar-benar sungguh-sungguh mengikut Tuhan Yesus, Dus dat u en ik werkelijk met heel ons hart ernstig de Heere willen volgen. saudara dan saya akan menghadapi
hadapi, akan mengalami yang namanya perlawanan-perlawanan. U en ik zullen te maken hebben met tegenstand of tegenwerking. Bukan hanya secara rohani, bisa jadi fisik juga saudara bisa Het is mengalami. misschien niet alleen maar ook in het geestelijke, maar ook in het fysieke, lichamelijke, kunnen u en ik dat ook meemaken. Itulah sebabnya Tuhan Yesus berkata, kalau saudara baca dalam Yohanes 15, En daarom, de Heer Jezus heeft dit ook gezegd, zoals er staat in Johannes Yohanes 15, hoofdstuk 15. ayat 18 sampai 19. Johannes hoofdstuk 15 vers 18 tot en Jangan met saudara 19. dan saya lemah atau menjadi kecewa mengikut Tuhan. Laten niet u en ik daardoor verzwakt worden of helemaal niet teleurgesteld raken wanneer wij de Heere volgen. Karena ini adalah cara kerja iblis, saudara. Want dit is de werking of manier van werken van de Satan. Untuk terus menyerang kehidupan orang-orang percaya, Om steeds aan te anak-anak vallen. Tuhan. Steeds aan te vallen het leven van kinderen van God. Karena di mata iblis, saudara dan saya adalah musuhnya. Want in de ogen van de Satan zijn u en ik zijn vijanden. Tetapi kalau kita tidak mengalami penyerangan atau perlawanan daripada kuasa gelap, jangan-jangan kita menjadi temannya iblis, saudara. Maar wanneer we dat in ons eigen leven helemaal niet meemaken, aanval van de boze, laat het misschien dan niet zo zijn dat wij zijn vrienden zijn. Tetapi ingat, saya mau mengatakan malam hari ini, En ik wil alleen dit zeggen deze ketika kita avond. memutuskan Wanneer wij het besluit hebben percaya genomen, kepada Tuhan Yesus, geloof te hebben in de Heer Jezus, mengiring Tuhan en Yesus, Jezus willen volgen, bahkan melayani Dia, en zo zelfs ook Hem dienen, berarti kita ada posisi dalam peperangan rohani. dat betekent dat wij nu in de positie zitten van geestelijke strijd. Mari voeren. kita baca apa kata Tuhan Yesus. En laten wij samen lezen wat de Heer Jezus hierover zei. Jikalau dunia membenci kamu, Indien of als de wereld u haat, ingatlah bahwa ia telah lebih dahulu membenci aku daripada kamu. weet dan dat zij mij eer dan u of eerder dan u gehaat heeft. Sekiranya kamu dari dunia, tentulah dunia mengasihi kamu sebagai miliknya. Als u van de wereld bent, indien gij van de wereld waart, zou de wereld het hare lief hebben. Tetapi karena Maar- kamu bukan dari dunia, Doch omdat gij van de wereld niet zijt, melainkan aku telah memilih kamu dari dunia. Luar biasa. maar ik u uit de wereld uitgekozen heb, dat is pas geweldig. Jadi Tuhan yang pilih kita dari dunia ini, saudara. Want de Heere heeft ons uitgekozen uit deze wereld. Sebab itulah Daarom, dunia membenci kamu. daarom haat de wereld u. Jadi kita lihat ini perkataan Tuhan Yesus. Dit zijn de woorden van onze Heer Jezus. Hati-hati, Laten wij oppassen. akan ada perlawanan. Er zal straks tegenstand zijn. Akan ada yang menyerang secara rohani kehidupan saudara. Er zal dan iets saya. zijn die ons geestelijk zal willen Dan aanvallen. kalau saudara mengalaminya, En als wij dat ook zelf saudara jangan kecewa. dan moeten wij niet daardoor teleurgesteld worden in de Apalagi Heer. putus asa, jangan. En wat meer, dat wij wanhopig worden. Laat het niet Ingat, roh yang ada di dalam hidup kita lebih besar daripada dari dunia doen. ini. Vergeet niet dat de geest die van de wereld is niet groter dan de geest die in ons is. Zijn geest is Pasti groter. Tuhan tidak tinggalkan kita, saudara. Met andere woorden, zeker zal de Heer Dia ons niet pasti verlaten. menolong kita. Hij zal zeker ons allen Dia helpen. pasti memberikan kekuatan dalam kehidupan Hij kita. zal zeker ons zijn kracht geven. Bahkan dia janji dia akan menyertai hidup kita sampai selama-lamanya. En hij heeft beloofd dat hij ons nooit zal verlaten tot in de eeuwigheid niet. Yohanes 16 ayat 33 berkata, En er staat iets in Johannes hoofdstuk 16 vers
33. Semuanya itu kukatakan kepadamu, Dit heb ik tot u gesproken, supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. zodat gij in mij vrede Jadi hebt. Tuhan itu mau buka-bukaan dengan kita. Met andere woorden, de Heere wil alles openbaren. Dia mau berterus open. terang dalam kehidupan kita, Met saudara. andere woorden, hij wil eigenlijk de waarheid Ketika vertellen. saudara dan saya menghadapi perlawanan secara rohani Wanneer u en ik te maken hebben nu met geestelijke strijd dari musuh-musuh yang tidak kelihatan, en ook met de vijanden die wij met onze ogen niet kunnen zien, Tuhan sudah kasih tahu lebih dahulu de kepada kita. Heere zegt het ook ons nu van Semuanya tevoren. itu sudah kukatakan kepadamu, Alles heb ik tot u gesproken, supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. dat u vrede in mij hebt, ondanks alles. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan. En nu gaat het nog verder. In de wereld lijdt gij verdrukking. Tetapi kuatkanlah hatimu. Maar houd goede moed, versterk uw Mengapa? hart. Mengapa kita harus menguatkan hati kita? En waarom moeten wij ons hart laten versterken? Sebab Want Tuhan telah mengalahkan dunia ini. de Halleluja. Heer heeft de wereld Oh, overwonnen. Tuhan sudah mengalahkan dunia De ini, Heer heeft de saudaraku. wereld overwonnen. Dan broeders en kemenangan zusters. itu diberikan di dalam kehidupan kita. En de overwinning is aan ieder van ons gegeven. Nah, peringatan yang kedua, saudaraku, Paulus juga menulis di sana. En daar is ook een tweede waarschuwing die Paulus hier ook beschrijft. Hati-hatilah terhadap pekerja-pekerja jahat. En wees voorzichtig, pas op voor kwade werkers. Apa maksudnya di sini, saudaraku? Wat wordt in deze tekst mee bedoeld? Pekerja-pekerja jahat di sini adalah Slechte arbeiders. mereka seolah-olah bekerja dalam pekerjaan Tuhan, dalam ladang Tuhan. En wat wordt bedoeld met slechte arbeiders is dit. Ook zij werken in Gods werk. Ook zij werken op Gods arbeidsveld. Tetapi kehidupan mereka sehari-hari tidak sesuai dengan firman Tuhan. Maar in hun dagelijks leven is het niet naar Gods woord of leven zij niet naar Gods woord. Jadi kita lihat, ini yang dimaksud oleh Rasul Paulus, En dit pekerja-pekerja jahat. Dit is wat apostel Paulus bedoeld heeft met die slechte arbeiders of slechte werkers. Mereka bekerja seolah-olah En untuk zij Tuhan. werken. Zij werken zogenaamd of net alsof voor de Heer allemaal. Tetapi di dalam kehidupan mereka sehari-hari, inilah yang sangat penting. Maar saudara. in hun eigen dagelijkse leven, dit is wat ik tot u zeg, Hidup mereka tidak menurut kepada firman Tuhan. is hun leven niet naar Gods woord of overeenkomstig zijn woord. Nah, ini yang saudara dan saya harus berhati-hati. En hiervoor moeten u en ik voorzichtig zijn. Biarlah setiap kehidupan kita, Laat het zo zijn dat ons leven kita mengoreksi diri kita setiap hari. en dat wij ons ook onszelf onderzoeken of corrigeren elke dag. Apa yang kita lakukan, Wat wij bezig zijn te doen apa yang kita katakan, en wat wij bezig zijn te zeggen. apakah sesuai dengan firman Tuhan? Is dat naar Gods woord, overeenkomstig Gods woord of niet? Bagaimana gaya hidup kita? Hoe is onze levensstijl? Ya, apakah sesuai dengan firman Tuhan? Is dat ook wat Gods woord vraagt of niet? Itu yang harus saudara dan saya renungkan setiap hari. En dit is waar u en ik over moeten nadenken. En zo ook in ons eigen dagelijks leven. Saya percaya kalau kita minta pertolongan Roh Kudus untuk memimpin kehidupan kita, Ik geloof wanneer we vragen de hulp van de Heilige Geest om ons leven te leiden. apa yang kita lakukan Wat wij ook doen dan apa yang akan kita katakan, en wat wij zeggen. keputusan apa yang akan kita ambil, Wat voor beslissingen wij biarlah nemen. semuanya itu atas pimpinan
Roh Kudus. Dat alles geleid zijn naar de leiding of door de leiding van de Heilige Geest. Sehingga kita tidak termasuk di dalam kategori pekerja-pekerja jahat ini, saudara. Zodat wij niet behoren tot de categorie van mensen, zoals hier wordt gezegd, slechte arbeiders, slechte werkers. Melakukan pekerjaan Tuhan tetapi kehidupan sehari-harinya tidak sesuai dengan firman Tuhan. Ja, wij zijn allemaal arbeiders, we zijn werkers in Gods arbeidsveld, maar ons dagelijks leven is niet naar zijn woord. Nah, saudara baca dalam 2 Timotius pasal yang ketiga. Kom, laten wij samen lezen 2 Timotheus hoofdstuk 3. Apa yang dikatakan oleh firman Allah mengenai pekerja-pekerja jahat ini? En wat wordt dan bedoeld, zoals hier vermeld staat, de slechte werkers of de slechte arbeiders? 2 Timotius 3 ayat 1 sampai 5 dengan jelas dikatakan di sana. En er staat geschreven 2 Timotheus hoofdstuk 3 vers 1 tot en met 5. Duidelijk staat hier alles beschreven. Ketahuilah bahwa pada hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. Dalam bahasa aslinya masa yang berbahaya. Weet wel, vers 1, dat in de laatste dagen zware tijden, of in een andere vertaling zegt, gevaarlijke tijden zullen komen. Manusia akan mencintai dirinya sendiri. Want de mensen zullen zelfzuchtig zijn of alleen maar zichzelf liefhebben. Inilah yang saya maksudkan bahwa setiap kita harus mengoreksi diri kita. En dit zijn de dingen wat net hebben aangehaald is. En ieder van ons, wij als mensen moeten naar onszelf zien of onszelf onderzoeken. Apakah hidup ini sesuai dengan firman Tuhan atau tidak? Is dat ons leven eigenlijk naar Gods woord is of niet? Karena itu yang diminta Tuhan, hidup saudara dan saya harus sesuai dengan firman Tuhan. Want dit is wat Gods woord ons allen zal vragen. Ons leven moet naar zijn woord gaan Karena zijn. akan muncul, saudaraku, Want er zal ook komen manusia akan mencintai dirinya sendiri dan menjadi hamba uang. dat de mensen zelfzuchtig zijn of egoïstisch zijn, maar daarnaast ook knechten of dienstknechten zijn van geld. Mereka akan membual dan menyombongkan diri. Geldgierig en dat zij zichzelf verheffen. Pogers. Mereka akan menjadi pemfitnah. Vermetel. Mereka akan berontak terhadap orang tua. Kwaadsprekers, aan hun ouders ongehoorzaam. Tidak tahu berterima kasih. Ondankbaar. Tidak peduli dengan agama. En dat wij niet naar God omkijken. Tidak peduli Onheilig. dengan Tuhan. Onheilig, niet naar God omkijken. Tidak tahu mengasihi. Liefdeloos. Tidak mau berdamai. Trouweloos. Suka menjelekkan orang. En altijd van houden om iemand zwart te maken. Tidak Lasteren. dapat mengekang diri. Onmatig of onhandelbaar. Garang. Onhandelbaar. Tidak suka yang baik. Afkerig van het goede. Suka mengkhianat. Verraderlijk. Als verraders. Tidak berpikir panjang. Roekeloos. Berlagak tahu. Opgeblazen. Lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Allah. Met meer liefde voor genot dan voor God zelf. Jadi ini semuanya akan muncul, akan kelihatan, saudaraku. En dit alles, al die dingen zullen ook tevoorschijn komen of naar boven komen straks. Bahkan dikatakan secara lahiriah mereka menjalankan ibadah. Waduh. En dan staat ook zelfs verder erbij, lichamelijk of voor onze ogen lijkt het net alsof zij ook God dienen. Kelihatannya mereka baik. Van de buitenkant voor onze ogen zien ze goed uit. Beribadah. Want zij dienen Itu God. hanya nampak di bagian luarnya saja. Denken wij, want het is alleen vanaf de buitenkant denken wij te beoordelen. Tetapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatannya. Maar in de werkelijkheid of in feite hebben schijn van godsvrucht de kracht daarvan verloochend. Saudara, inilah semua yang akan terjadi
di akhir zaman ini pekerja-pekerja yang jahat. En deze dingen die hier vermeld zijn, dat zal zeker steeds gebeuren of komen. Dat wordt bedoeld met slechte werkers, slechte Di arbeiders. mulut mereka selalu ingin mau memuji Tuhan. Maar met de monden horen wij misschien ook dat zij God willen prijzen. Orang melihat dari luarnya mereka beribadah kepada En dat de Tuhan. mensen aan hun kant ook kunnen zien dat zij ook God dienen. Denken wij. Tetapi di dalam hati mereka Maar nu komt het maar in hun hart. jauh, bahkan sangat jauh dari Tuhan. Kan het zo zijn dat ze ver van God leven of zeer ver van God. Ini yang akan terjadi di akhir zaman ini, saudaraku. Deze dingen zullen gebeuren in de eindtijd. Tetapi saya berdoa, Maar ik bid biarlah kehidupan kita semua dat ons leven dapat menyelesaikan perjalanan iman kita sampai akhir. dat we allemaal zullen volbrengen, voldoen onze geestelijke reis totdat we de eindstreep behalen. Menyelesaikan segala tanggung jawab yang Tuhan berikan di dalam hidup ini. Met andere woorden zullen volbrengen, voldoen alle verantwoordelijkheid die God aan ons allen heeft gegeven. Sampai akhir. Tot onze einde. Seperti Paulus berkata, Zoals Paulus heeft gezegd. aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Ik heb de goede strijd of wedstrijd gelopen. Aku telah mencapai garis akhir. Ik heb de eindstreep behaald. Aku telah memelihara iman. Ik heb mijn geloof behouden, Sekarang vastgehouden. telah tersedia bagiku mahkota kebenaran. Nu ligt voor mij klaar de krans of de kroon van Yang rechtvaardigheid. dikaruniakan Tuhan kepadaku. Die de Heere aan mij zal geven. Karena Tuhan dialah hakim yang adil. Want alleen de Heer is de rechtvaardige rechter voor ons. Pada harinya, pada saat kedatangannya di kali yang kedua. En wanneer de tijd komt bij de komst van hem voor de tweede maal, Maka dia akan memberikannya kepada kita semua yang setia sampai akhir. dan zal hij ons die krans of kroon geven die getrouw aan hem blijven en zijn tot het einde. Mari saudara, Kom, hidup broeders en ini zusters. adalah sebuah perjuangan. Dit leven is een strijd. Dan kita sedang menyelesaikan kepercayaan tanggung jawab yang Tuhan berikan di dalam En wij kehidupan. zijn ook bezig de verantwoordelijkheden te volbrengen, te voldoen wat de Heer heeft gegeven aan ons allen. Nanti kalau saatnya tiba, Wanneer straks de tijd zal komen, waktunya tiba bagi kita, die tijd zal zeker komen voor ons allen. maka kita akan berkata di hadapan Tuhan, Dan zullen we ook zeggen voor de aku Heer, telah menyelesaikan pertandingan iman dengan baik. ik heb de wedloop, de geestelijke wedloop ten goede Aku telah volbracht. memelihara iman. Ik heb mijn geloof behouden in u. Aku telah mencapai garis akhir. Ik heb de eindstreep behaald. Ini yang saudara dan saya harus perjuangkan. En di dalam dit is waarvoor u en ik ervoor moeten gaan. Ervoor moeten strijden. Dan yang ketiga, apa yang Paulus katakan kepada jemaat yang ada di Filipi. En als derde punt, wat heeft apostel Paulus nog meer geschreven aan de kerk in Filippi? Hati-hati terhadap penyunat-penyunat palsu. Let op of wees voorzichtig voor de valse besnijdenis. Nah, saudara harus tahu, yang dimaksud, yang diminta oleh firman Allah dalam kehidupan kita, Broeders en zusters, u moet goed weten wat Gods woord van u en mij leven vraagt. adalah setiap orang yang percaya kepada Tuhan Yesus sebagai juru selamat, Is dat elke gelovige die gelooft in de Heer Jezus als zijn redder, harus mengalami sunat rohani. wij allemaal zullen moeten ondergaan of meemaken, dat is de geestelijke besnijdenis. Atau istilah Alkitab sunat Kristus. Maar wat ook in de Bijbel wordt vermeld, is die besnijdenis van Christus in ons. Berbicara lahir baru.
En dan spreken wij dan over de wedergeboorte. Berbicara pertobatan yang sesungguhnya. Opnieuw geboren worden, dat betekent de ware bekering ervaren. Itulah sunat Kristus. En dat is wat wordt bedoeld met de besnijdenis van Christus in ons. Itulah sunat rohani, saudara. Dat is wat is de geestelijke besnijdenis. Kolose 2 ayat 11 dikatakan. En er staat ook iets geschreven in Colossensen hoofdstuk 12. Kolose 2 ayat 11. 2 vers 11. Dikatakan, dalam Dat was Dia In hem, kamu telah disunat. hier staat ook heel duidelijk vermeld, in hem zijt gij ook met een besnijdenis besneden. Bukan dengan sunat yang dilakukan oleh manusia, En wat hier staat, die geen werk van mensenhanden is, tetapi dengan sunat Kristus. maar besneden in de besnijdenis van Christus. Yang terdiri dari penanggalan akan tubuh yang berdosa. En wat betekent besneden te worden door het afleggen van het lichaam des vleeses of van de zonde. Jadi saudaraku, jelas sunat Kristus itu artinya, saudara, En hier mogen duidelijk zijn, als we nu spreken over de besnijdenis van Christus, dosa yang menguasai hati kita. dan is dat we besneden zijn, afleggen de zonde die ons leven beheerst. Dosa yang menguasai jiwa kita. Die beheerst over ons hart, ook over onze ziel. Dosa yang menguasai perbuatan kita Ook de zonde van afleggen van in onze daden. dipotong. Alles wordt afgesneden. Dipotong. Alles wordt besneden. Hidup kita diubah oleh Tuhan, mengalami leven. kehidupan yang baru. Ons leven wordt veranderd door de Heer, zodat wij allemaal een nieuw leven daarna zouden Yang hebben. lama dipotong, saudaraku. Al het oude van ons wordt er afgesneden. Dibuang. Dat wordt weggegooid. Tetapi yang baru itu diberikan oleh Tuhan. Maar het nieuwe is door de Heer gegeven. Jadi berbicara tentang sunat Kristus adalah menanggalkan kehidupan yang lama dan mengenakan kehidupan yang baru. Dus wanneer wij nu in Christus besneden zijn, dan hebben wij ook ons oud leven afgelegd, losgelaten en nieuw leven met hem begonnen. Ini yang dikehendaki oleh Tuhan. Setiap kita harus mengalami sunat Kristus. En dit is wat hier in Gods woord wordt bedoeld. En ieder van ons zou moeten ondergaan de besnijdenis, nogmaals, van Christus. Menanggalkan kehidupan yang lama. Al het oude van ons leven weggooien. Segala perbuatan dosa dipotong. Afleggen. Al de daden van zonde willen doen, dat zal afgesneden worden. Dibuang. Dat zal weggegooid worden. Jangan menoleh lagi ke belakang. En laten we niet steeds achterom kijken daar naartoe. Dan kita mengenakan sesuatu yang baru, pakaian yang baru, manusia yang baru. En dat wij Di dalam willen aandoen nieuwe kleding, de nieuwe mens aandoen in Christus. Nah, berbicara penyunat-penyunat palsu di sini adalah Maar nu, hier wordt ook vermeld dat er valse besnijdenissen zijn. mereka percaya Tuhan Yesus, Ja, inderdaad. Zij geloven ook in de Heer Jezus. mereka mengikut Tuhan Yesus, Ja, inderdaad, ogenschijnlijk volgen zij de Heer Jezus. tetapi mereka tidak mau bertobat. Maar zij willen zich niet bekeren. Mereka tidak mau meninggalkan manusia lamanya. En zij willen niet afleggen, loslaten het oude mens. Perbuatan dosanya tidak mau dipotong oleh Tuhan. En in daden of een zonde willen zij ook niet afgesneden worden.
Ketika willen bevrijd mendengarkan worden. firman Allah yang menegur, mereka tidak mau ditegur. En wanneer zij Gods woord horen, de waarheid, dan willen zij niet gewaarschuwd worden of accepteren. Mau mengikut Tuhan tapi tidak mau dinasehati oleh firman Tuhan. Zij volgen wel de Heer, maar ze willen niet door Gods woord geadviseerd worden of gewaarschuwd worden. Dan saudaraku, ini banyak terjadi di mana-mana. En dit gebeurt overal om ons Ya. heen. Dan saya melihat saudaraku, ada En ik kan banyak het zien. orang Kristen, Ook dat er vele christenen zijn, bahkan pemimpin-pemimpin Kristen maar ook leiders van de christenen, yang melakukan hal-hal rohani, die ogenschijnlijk geestelijke dingen doen, tetapi caranya cara duniawi. maar dat in een manier van uitwerking eigenlijk werelds is. Banyak kita bisa jumpai saudaraku, Wij kunnen dat heel veel melakukan zien. hal-hal yang rohani, tetapi caranya cara duniawi. Zij willen ook geestelijke dingen doen, maar de manier, de wijze is aards of werelds. Kenapa? Karena kehidupan mereka pada dasarnya belum bertobat. Want in feite zou het kunnen zijn dat zij in hun leven ook niet echt zich bekeerd hebben. Inilah yang dialami, yang terjadi di tengah-tengah jemaat yang ada di Filipi. En dat gebeurt ook te midden van de kerk in Filippi. Tetapi kita yang mendengarkan firman Allah pada malam hari Maar ini, wij allen, wij horen Gods woord deze avond. kita mau disunat Wij rohani. willen ook de geestelijke Kita besnijdenis harus ondergaan. mengalami sunat rohani. Wij moeten die geestelijke besnijdenis ook ervaren. Sunat Kristus. De besnijdenis van Ketika Kristus saudara in ons. dan saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Het moment dat u en ik bij geloof in Jezus mengambil Christus hebben, keputusan untuk mengiring Yesus, de beslissing hebben genomen om Jezus te volgen bahkan melayani Dia, en ook verder gaan Hem dienen, tidak ada kompromi, saudaraku. dan zal er bij ons ook geen Yang compromis zijn. Tuhan minta dari kita adalah Wat de Heer van ons alles zal vragen, tanggalkan hidup lama kita. dat wij ons oude leven moeten Buang loslaten. itu jauh-jauh. Gooi dat weg zo ver mogelijk Jangan van u. menoleh ke belakang. Kijk niet steeds achterom. Jangan mau ditarik-tarik dengan dunia ini. Laten wij niet gewillig zijn, steeds getrokken worden door deze wereld. Biarlah kita terus memandang kepada Tuhan. Laat onze ogen steeds blik hebben op de Heer. Karena tadi kita menyanyi, kalau kita memandang kepada Tuhan, di situ letak kekuatan kita. Want wanneer wij, zoals dat lied zegt ook, wanneer wij onze ogen op de Heer richten, daar ligt juist onze kracht. Karena pengharapan yang pasti hanya ada di dalam Tuhan Yesus Kristus. Want de volle zekerheid en hoop zullen wij alleen in Christus Jezus vinden. Dengan lain kata, saudaraku, Met andere woorden, kita harus bertobat. wij moeten ons bekeren. Setiap hari kita harus bertobat di En hadapan Tuhan. eigenlijk is dat wij dagelijks ons moeten bekeren. Kita minta kemurahan Tuhan dalam hidup En kita. wij vragen genade van de Heer voor Tuhan ons. tahu kekuatan kita. Tuhan tahu kelemahan kita. De Heer weet tot hoe ver wij kunnen in onze kracht, maar ook onze zwakheden kent Hij. Tetapi kalau kita benar-benar datang kepada Tuhan, sungguh-sungguh datang kepada Tuhan, saya percaya Tuhan akan ubah hidupmu. En maar wanneer wij in ons leven tot de Heer willen komen, de Heer zal ons leven totaal veranderen. Menjadi baru. Om nieuwe schepping te worden, Tanggalkan kehidupan yang lama. dan moeten wij ons oude leven opzij zetten. Biarkan Tuhan Afleggen. memotong dosa-dosa kita. Laat de Heer degene zijn die al onze zonden wegsnijdt. Perbuatan-perbuatan lama, perbuatan-perbuatan dosa kita dipotong sama Laat de Tuhan. Heer degene zijn die al onze zonden, onze daden wegsnijdt of weghaalt. Berikan hatimu diubah oleh Tuhan. Berikan hidupmu diubah oleh Geef uw hart over aan de Heer. En laat Hij degene zijn die uw leven
verandert. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegen ons allen. Mari kita berdoa. Laten wij samen Terima bidden. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Kami Jezus. boleh belajar daripada kebenaran firman-Mu. Wij hebben iets geleerd uit de waarheid van uw woord. Bagaimana Rasul Paulus menulis surat kepada jemaat yang ada di Filipi. Hoewel dat apostel Paulus ook de brief heeft geschreven aan de kerk in Filippi. Untuk berhati-hati Dat zij ook voorzichtig moeten terhadap zijn. anjing-anjing. Oppassen voor de honden. Berhati-hati Oppassen terhadap penyunat-penyunat palsu. voor de valse besnijdenissen. Berhati-hati Voorzichtig moeten kepada zijn pekerja-pekerja yang jahat. voor de slechte of kwade arbeiders of Demikian werkers. juga di dalam kehidupan kami Tuhan. Zo geldt het ook voor ons leven. Sebagai gereja-Mu yang hidup di akhir zaman Wij ini. zijn uw kerk die leeft Kami in de tidak eindtijd. mau terpengaruh. Kami tidak mau dipengaruhi oleh dunia ini. Wij willen niet beïnvloedbaar zijn. Wij willen niet te beïnvloeden zijn door invloed van deze wereld. Tetapi kami mau tanamkan kehidupan kami, iman dan percaya kami Maar wij willen dat ons leven, ons geloof vastgeplant wordt. di dalam kebenaran firman-Mu. Vastgeplant in de waarheid van uw woord. Seperti rumah yang dibangun di atas batu karang. Zoals een huis dat gebouwd is op de vaste rotssteen. Apabila angin ribut datang, Wanneer straks de stormen zullen komen. hujan datang, Wanneer straks de regen bahkan vallen. banjir datang, En ook overstromingen. rumah itu tetap berdiri. Dat ons huis vast blijft staan. Karena dasarnya kuat, Omdat de basisfundament standvastig sterk is. yaitu firman Tuhan. En dat is alleen uw woord. Malam hari ini juga hamba-Mu berdoa Op deze avond wilt u dienaar buat ook bidden. kehidupan jemaat Tuhan. Voor al uw gemeente. Biarlah kami mau ditanam di dalam firman En Tuhan. laten wij allen gewillig zijn om geplant te zijn in uw woord. Teguh berpegang kepada firman-Mu. Standvastig vasthouden aan de waarheid van uw woord. Melakukan firman Tuhan di dalam hidup Om te ini. willen doen of volbrengen uw woord in ons Dan leven. mau dipimpin oleh Roh Kudus. En dat wij bereid zijn geleid te willen worden door de Heilige Sehingga Geest. kami berhati-hati. Kami bisa berjaga-jaga Zodat wij ook voorzichtig zijn, bovenal waakzaam zullen zijn. terhadap pengaruh-pengaruh jahat dari dunia ini. En waakzaam voor alle kwade, slechte invloeden van deze wereld. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Tanamkan kebenaran firman-Mu dalam setiap kehidupan Plant kami. de waarheid van uw woord in ons Kami leven. kuat di dalam Tuhan. En dat we steeds sterk blijven staan in uw Terima Heer. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer. Terima kasih. Kami Wij berdoa danken buat u. anak-anak-Mu yang sakit. Wij bidden voor uw kinderen die ziek zijn. Tuhan jamah, sembuhkan segala sakit penyakit. Heer, wilt u hen aanraken? Wilt u hen genezen van alle ziekten? Dat Dalam nama Tuhan Yesus in de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Kami juga bersyukur kepada Tuhan. Berterima kasih kepada En we zijn Tuhan. ook dankbaar. We zijn ook u dankbaar. Buat jawaban-jawaban doa dari Tuhan. Voor al de verhoring van onze gebeden. Buat tot u. anak-anak-Mu yang disembuhkan dari sakitnya. Voor uw kinderen die ook genezen zijn van Terima ziekte. kasih Tuhan. Wij danken u, Heer. Ini adalah bukti bagi kami En dit zijn de bewijzen voor bahwa ons. doa orang benar Dat het gebed van de bila dengan rechtvaardige, didoakan sungguh-sungguh wanneer wij met heel ons hart bidden, besar kuasanya. grote kracht daarvan uitgaat. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Engkau Jezus. sungguh baik, amat baik. U bent zeer goed voor ons. Terima kasih Tuhan. Wij Saudaraku, danken u, Heer. Lieve broers en zusters, terimalah berkat dari Allah Bapa. ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader kasih daripada Tuhan Yesus en in de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Allah Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest, menyertai hidup saudara dan die is met u in mijn leven. mulai hari ini, Vanaf deze dag, besok, morgen, bahkan sampai Maranatha Tuhan tot Yesus datang Maranatha, kembali.
de Heer Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan Yesus Amen. memberkati kita De semua. Heer Jezus zegen ons allen.